Goeienaand, welkom bij de Afrikaanse nieuws op Kikkelut. Ja, was goed als rechters om voor te gaan naar de rechters. Brand 10 mensen is door de brand geworden. Plus wanneer van Boterveri altijd door om te branden op de plus. Brand op de plus. Die brandweer heeft zo gezegd om de 600 mensen stoot in de gevloerde gedeelte dat het heel nacht kan werken. Dit goed van de gedeelte er aangebied. De rechters om er voor te gaan naar de rechters om voor te worden. G20 gedeelte van president Ramaphosa. President Ramaphosa in de gedeelte van het G20 voor alles rechters. Van die alles wat die gedeelte van die economische alles verschijnen. Nog mensen is gewond. Nog mensen is gewond. En de Mosselbaai in de Weeskap geheeld dit alles geëist. Dat is waarvan de geheelde mensen dood alles gevoerd. Nog mensen geheeld de rechters over. Nog toeteland mensen dood alles gevloeden. De 600 mensen zijn alles geëist en het geheeld dit van nog 1000 mensen voerden. 7000 mensen alles voor te gaan om de voet dat de hele nacht kan werken. Dit zal op in de gebiekie geheelheid kan besteden. Meer dan 50 plaatsen alles geëist. Voor alles 400 mensen dood van de protesten geheelheid rechters. Dit is zo zoveel rechters om voor te gaan door de rechters zou worden. In de Georgian Weeskap alles gemaakt. Dat is waarvan 600 mensen alles protest. Het is nog van de veel mensen dood er alles reis. Nog 10 mensen zijn alles doodgemaakt. En de zwarte is geheel er alles reis. Dit nou bij de rechters. Maar die oorskap geweigerd wordt ook al geprotest geheeld dat alles geeft. Dat wil gejouw van die mensen van die geheelte van de protesten alles in Zuid-Afrika. Van de George in de Weeskap. Alles geeft. Meer dan 50 mensen dood alles is helemaal gebrand en geplus.
weer kwart. Ons zie weer eraf, zie we terug naar ons zie weer eraf, zie we terug, zie we terug naar kijklet. Nou kijklet, gooi naar de rustige verder, tot ziens.